Welkom terug bij Vogelen met Mimosa. Je hoeft echt niet diep de natuur in om leuke vogels tegen te komen. Ik was dit weekend even een rondje in de Houts in Haarlem aan het doen. Dit mooie park in prachtige herfstkleuren. En dat is het thuis van dit piepkleine vogeltje, een van mijn favorieten, de boomkruiper. Heel klein, helemaal aangepast, gecamoufleerd aan een leven op boomschorsen en boomstammen. Het is niet zo'n acrobaat als de boomklever die we vorige week zagen. Hij kruipt altijd omhoog en als hij boven is aangekomen, dan vliegt hij weer naar beneden. Kijk, dat pincetsnaveltje, prachtig gezicht. Daarmee zoekt hij de hele dag piepkleine beestjes in de spleetjes van de bomen. Daar is hij maar druk mee. Het is helemaal geen zeldzaam vogeltje. Als je erop let, dan zie je hem vaak. Horen doe je veel minder. Kijk, dit is nou waarom ik dat zo'n mooi beestje vind. Schitterende camouflagekleuren en dan die cognackleurige zigzag op zijn vleugels. Echt een schitterend beestje. In de winter dan houden ze zich vaak warm door met een heel groepje bij elkaar te schuilen. Achter een losse plak boomschors of in een holte. Met die sterke kwastvormige staart houdt hij zich staande terwijl hij omhoog kruipt. Wat een leuk beest. Echt een van mijn lievelingsvogeltjes. Op de bosgrond hier een groepje vinken. Bijna niet eens te zien tussen de beukenbladeren en daar in het midden een keep. Daar is het een beetje om te doen. Niet dat vinken niet leuk zijn. Kijk, hier is een mannetjesvink in winterkleed. Niet zo fel meer als in de zomer. Fel gekleurd bedoel ik dan. En daar is dat keepje weer met die grijze kop en het mooie oranje-zwarte verenkleed. Een heel mooi beest. De vink broedt in Nederland, maar de keep niet. Die broedt in Zuid-Scandinavië. En die komen in de winter soms in grote groepen en soms in minder grote groepen naar Nederland. Trekken dan graag op samen met vinken en houden erg van beuken. Dit is een mannetje, dat kun je zien aan het zwarte maskertje. En ze hebben een gele snavel met een zwart puntje in de winter. En ook die tramrails op het achterhoofd, die twee zwarte streepjes kenmerken. Het is niet zo'n heel duidelijke film, maar het gaat om de witte stuit, want het is ook een kenmerk van de cape. Daar kun je hem in de vlucht vaak al aan herkennen. Kijk, echt een beauty. In de zomer dan heeft het mannetje een knalzwarte kop. En dat heb ik deze zomer ook gefilmd uit Noorwegen. Moet je maar eens even opzoeken. Nou, dat was het voor deze week. Tot volgende week maar weer. Dag!